2, 1 en go! Succes dames! Stond je te filmen? Ik dacht dat die ook. Dat ding nog met geluid hoor. Ja, toch maar in het om elkaar, shit op. Maar even stoppen, ja, wel, niet. Ja, je zit er nog in. Nou, dat kan niet helemaal goed zijn. Vuren en hingen Ja, dat zou ik zijn. Kilometer morgen fietsen. Of gewoon een handen, dat is toevallig op Ja. de meter. Ja, een uur lekker rijden. Ja, Ik sta in de pauze, keer. Zo de 45 kilometer, weet je, en ik ga heen, had ik zo'n trainingsrondje wat ik aan moet fietsen. Ja. Dat is een rondje van 3 kilometer, weet je, en ik denk fietsen 2 kilo. Nou, Ivo, succes voor jou. Ik zal nog kijken hoe ze fietsen deze over. Oh, idioot. De mannen en de vrouwen. Ik moet er even linken, maar dat is er niet kijken. Maak er een mooie rit. Fiets met plezier en komt de rest voor. Dames, we maken nog wat. Nou, kunt u nog eens doen anders. Dat ben je nooit meer.
Ja, die is die zender weg, daar zit op telefoon te kijken. Vandaag aansluiten, Ivo. Kunt vandaag aansluiten.
Kom op! Wat met de zuur!
Mensen toch? Hij heeft ook gedaan. Hij heeft ook veel grappen. Kost er goed voor jump, hè. Boy, wat een goede jump. Ja, wat een goeie. Ik weet niet of ik het vinden ben. Ik heb erop geduid. En dit en dit, maar. Ja, en de berg op gewoon goed, hè. Ja? Hop. Ja, dat is goed. Dat moet dat. Ja, even de goalroos laten. Je ziet wat hij ziet. Ja. Niet van een reepje. Het tweede snackje van vandaag. Zit je in de zeker hoor. Het is Bart Brentjens van je buik opgeblazen. Oh. Ja, van de bol.
Ja, het moet ook wel helemaal uitwerken. Hey. Ja.
Ja, moet in de middenspel op fietsen. Gaat dat hoor.
goede zeg man. Dagboek.
51 over erop. Ja. Ja. Wat is de verzorging? Wat is de verzorging nu? Nee, maar geen rustpauze, hè? Ja, verzorging is ook rust, hè? Toch? Moet spacen. $20 joh. Ja. Ah, tof hè? Ja, vorig jaar 12 zit op de 20 met Kunter Rostpoos. Snap ik niet, weet je. Nee, ja, nee, ik pak eenmaal mijn eigen banaan, zal maar zeggen. Parcours, en een lange vuil met die diepe groeven terecht. Ja? Spier vindt die, kom je niet meer uit, kom je niet meer uit. Ja. Ik denk, oh, die vindt het vrij. Nou, hoor. Dat is toch wel lang van gehad. Ja. Oh, raakte. American Eagle. Ja, dat was een meer, ja. Ja, Bart Brentjens, hè? Moet wel. Jeez, afvullen. Hop, ja. Top team. No.
van eruit komen, dus ik kan rijden wat ik wil. Want, Nou, ik reed de hoek voor je. Oh, dan is er een wheelie. Ah, waar is het? Oh, ik ben er helemaal aan het tellen. Ik ga wel monteren nou, Ja, ik weet het. Huh? Het enige wat hij gemaakt heeft, is origineel met die muziek. 4-2 achterin. Het springen. Ja, dat springen joh. Het korte stukje 4-2 achter elkaar doen. En ik toen de man doorgezeken. Kijk hoor. Ja. Oh, wat echt goed met die muziek, met dat geluid. Of ik wel af en van de split krijgen.
Dankjewel. Dat parcours bereider pro! Ja? Ja! Ah! Dat is even dan, hè? Nee. Ja! Oh, zo. Goed herkend? Ja, hij stond er naar hem. Ah, oké. Ja, die werd de streep op bij hem, dan rijden we niet veel met. En? Ja, over de 40 ja. Ah, oké. Verband met tijd en zo, maar was wel leuk. Maar ja, het is niet spectaculair. Hè. Veldweg. Ja, ja. Nu ben je het een beetje technisch? Ja, technisch dat had 200, ja, dat was gepakt, hè. Oké. Dat is toch bij een gevaarlijke sectie, ik denk, oh, dat kunt wel, ja. Wat oefenen, ja. Ja, voor die Hollanders is het misschien wel technisch. Ja, dat is wel leuk. En op een gegeven moment is nog de misselijke bergen boven. Oké. Oké. Dat is erg lang. Oké, dan kunnen we nog even testen, hè, joh. Gewoon ja. Allee dan, hey. Zijn we er af, hè? Jo, Adi. Jo.
Heb je geen materiaal, man? Ja, kom er wel. Ah, ik zou zeggen, maak het hier. Sind American Eagles gestrand, net geland. De American Eagles zijn gestrand, net geland. Met z'n drieën. Tudum. Materiaalwagen komt eraan daar. Echt hoor? Ja. Oh, dat is echt nou. Ja, 3 stuks. Echt? Ja. Nou is het dan?
Ja, lekker type. Niks meer rem. Eindje viel erbij. Nee, van die jonkies. Nou, lekker een klimmetje dat, hè. En die afdaling moet vet. Heel vet. Vet. En dan ben ik er natuurlijk mee bij komen. Oh, nou, ik zit er nog een splitsing zo van 40 of 47 of zo. Ah, dat kan je lang niet doen, we kunnen die verhalen. Ja. Ah, klopt toch? Huh? Nee, dat is even top 3. Ik denk zo, ziek. De cyclocrosser. Stel even tegen wegwezen of niet, zie je dat?
Gaan we toch vertellen op de langweg. Ja, zal nog wel joh. Hey. Zitten van de hoek, de Gooberg. Nee. Ja, precies. Ja, de kunt ze normaal de ongen met de racefiets, met de Amsterdam Goldfiets. Chique auto was 75 met de racer. Ja. Lekker jongens. Lekker jongens.